Steven Nieuwenhuis, voordat wij het over de wedstrijd gaan hebben. Daar valt ook voldoende over te vertellen. Willem II Sparta eerst naar een moment dat wat mij betreft heel deze wedstrijd en de uitslag overschaduwt. Arjan Swinkels, jij kent hem wat beter dan andere Spartanen. Doet het jou daarom ook meer als je dit ziet gebeuren? Ja, het raakte me wel even. Ik ben ook meteen even bij hem gaan kijken. Is hij bij kennis? Maar hij was gelukkig wel bij kennis. Alleen hij was niet zeker dat alles goed zat. Ze moesten zijn nek stabiliseren. Dat was het belangrijkste op dat moment. Dus daarom dat het ook zo lang duurde. Want ze moesten zeker weten dat er niks aan de hand was. En die garantie konden ze nog niet geven op dat moment. Wat zei hij? Hij was nog wel aanspreekbaar over wat hij nog kon en dergelijke? Of? Ja, het klinkt misschien heel stom, maar Arjan en ik kennen elkaar natuurlijk al wat langer. En normaal ben ik degene die met de hersens gereden vanaf gaat. Dus ik zei tegen hem, als je advies nodig hebt, dan help ik je wel. En later zag ik toch een klein glimlachje. Dus dat stelt me wel enigszins gerust. Maar ik ga straks wel even bellen om te vragen, in ieder geval aan zijn ouders of zijn broertje, hoe het met hem is. Het is wel bizar, eerst al die botsingen met doelmannen. Iedereen zegt het is toeval, dat is het natuurlijk ook nu. Arjan Swinkels, helaas. Maar het is wel raar, voetbal blijkt toch een gevaarlijkere sport te zijn dan we soms denken. Ja, het is een contactsport en dat soort dingen gebeuren. Ja, nu ligt de nadruk heel erg bij de keepers en dan zie je ook dat er natuurlijk ook genoeg momenten zijn dat er ook iets gebeurt. Ja, laten we hopen dat het een trend is die zich niet voortzet en waar snel een einde aan komt. Voor even schakelen naar de wedstrijd dan, hoe lastig dat moment ook is. En in die lastigheid zag ik, maar corrigeer me vooral als dat niet klopt, zag ik ook een beetje in jullie spel terug. Voor de blessure van Swinkels. Maar jullie ver uit de baas en daarna was het opeens wat matter van beide kanten. Ja, ik denk dat beide ploegen wel enigszins aangeslagen waren. Aangeslagen is groot geworden, maar wel enigszins lastig van hadden. Want je hebt natuurlijk toch 20 minuten stilgestaan op het veld. Maar heel eerlijk gezegd vind ik dat wij de eerste helft gewoon heren en meester zijn. Ik ben net ook gewoon boos geworden in de kleedkamer. Want het feit dat wij hier verliezen, dat is echt eigenlijk een schande. Je speelt eindelijk het voetbal dat je wil spelen. Je hebt Willem II waar ze wil hebben. De tweede helft hebben zij denk ik niks anders gedaan dan de ballen naar voren geschoten. En dan vergeten wij onszelf gewoon te belonen, terwijl we de kansen daar zeker veel gehad. Frustratie, dat die beloning uitblijft. Dat is wat het nu is. Het is niet eens woede, het is meer frustratie denk ik. Ja, bij mij persoonlijk zeker. Iedereen gaat er anders mee om. Ik moet zeggen, ik kan hier niet heel goed mee omgaan en eigenlijk kook ik van binnen. Het is wel bizar. Ik denk als je deze wedstrijd 100 keer overspeelt, dat je hem 99 keer wint. Ja. Ja, dan spelen we eindelijk goed voetbal en dan blijven de punten uit. Nou, volgende week dan maar weer hopen op slecht voetbal en gewoon 3 punten. Ja, er zit een interlandweekje tussen, dus dat gaat nog wel even duren. Dus we moeten eerst deze kaart maar weer verwerken. Succes.